weet het niet heel goed. Ik heb toch eerder het gevoel vrouwen. Robert Belvier, was dat een profeet? Van die verschrikkelijke ochtendspits toch nog steeds wel bezig. 179 kilometer file nog naar Brussel traag vanuit Gent. Daar doe je nog 35 minuten over richting Brussel. File tussen Aalst en Afligem vanaf Antwerpen op de E19 35 minuten. Een accordeonfile van voorkomtig op de A12 35 minuten met vertraging in Lommerzeel. Vanaf Lummen tot Brussel is het 1 uur en 20 minuten nog en vertraag je tussen Tielt, Vingen en Wilselen. Van Dienen tot Brussel duurt het 35 minuten met vertraging vanaf Pertem en aan de Rijerstunnel richting Centrum, ook nog traag vanaf Overijse. Op de binnenring tussen Woutersbrako en Huizingen, van Tielbeek tot Vilvoorde en tussen Oudergem en Groenendaal. Op de buitenring tussen Eigenbrakel en Tervuren. Op de kleine Brusselse ring richting Zuid in de Leopold de Tweede Tunnel, richting Basiliek van de Hallepoort tot de Louisa Tunnel. Richting Brussel Centrum vanaf de Hugo Park en vanaf de Baljuw Tunnel. Van Gent naar Antwerpen duurt het 45 minuten, traag vanaf Kruibeke. Van Turnhout tot Antwerpen 50 minuten met file vanaf Zoersel. Van Lummen tot Antwerpen 1 uur en 15 minuten file vanaf Herentals Oost. Van Breda tot Antwerpen 40 minuten van de vertraging vanaf Kleine Pareel. Op de E19 vanuit Brussel gaat het traag van Mechelen Noord tot Rumst. Op de A12 tussen Schelle en Aartselaar. En op de A12 ook, maar dan vanuit Bergen op Zoom in Ekeren. Op de A12 van Antwerpen naar Bergen op Zoom is er een ongeval gebeurd op de afrit Stabroek. De afrit is versperd, je moet omrijden via afrit 12, afrit Berendrecht is dat. Door een ongeval is ook de R2, de Ringel Antwerpen, net voor de Dijsmanstunnel richting Gent. Daar is de rechte rijstrook versperd, er staat een file van voor Antwerpen haven. Richting Hasselt traag op de E313 tussen Herentals West en Herentals Industrie. Op de Antwerpse ring richting Gent tussen Antwerpen Noord en Berchem. Nog richting Gent op de E40 in Vetteren. We zijn er nog niet, door werkzaamheden gaat het moeizaam op de R4, de ring om Gent, van Laarne tot Oostakker richting Gent Zeehaven. Daardoor ook traag op de E17 richting Antwerpen tussen Gent Centrum en Destelbergen. Op de E40 van Aken naar Brussel is de weg vrijgemaakt in Oossaar. Nog file vanaf Herve en nog door een ongeval is in Tongeren de N20, de Overrepenstraat, in beide richtingen versperd. Vrij ontspannen met de Coyote radarverwerker in uw